De Covra verwacht veel meer nucleair afval te gaan verwerken in Vlissingen-Oost. Als de ambities van het kabinet doorgaan en we gaan nieuwe kerncentrales bouwen, dan komt er ook meer radioactief afval. En dat kan wel oplopen afhankelijk van hoeveel kerncentrales we natuurlijk gaan bouwen tot een factor 10 meer afval. En verder in deze Zeeland nu. VMBO-scholen nu samen 1 opleiding en petitie om belasting te schrappen. Goedenavond. Misschien wel 10 keer zoveel kernafval. Daar houdt de Covra in Vlissingen-Oost rekening mee voor de toekomst. Als de overheid 4 nieuwe kerncentrales bouwt, dan krijgt nucleair afvalverwerker Covra veel meer van dat afval dus te bergen. En mede daarom bouwen ze nu alvast nieuwe opslagruimte. Dit oranje gebouw kennen veel mensen. Het staat op het terrein van Covra in het Sloeggebied waar radioactief afval wordt opgeslagen. Maar vlak ernaast wordt nog een groot gebouw neergezet. Dit is het MOG, een nieuw opslaggebouw voor radioactief afval. En de naam staat voor multifunctioneel opslaggebouw. En dat is zo omdat we daar nieuwe soorten radioactief afval in op gaan slaan. En dat gebouw moet ervoor zorgen dat Covra tot 2050 vooruit kan met de opslag. Want de komende jaren wordt er een hoop meer kernafval verwacht. Als de ambities van het kabinet doorgaan en we gaan nieuwe kerncentrales bouwen, dan komt er ook meer radioactief afval. En dat kan wel oplopen afhankelijk van hoeveel kerncentrales we natuurlijk gaan bouwen tot een factor 10 meer afval. Stel nou dat er in 2040 in Nederland 2 of misschien wel 4 nieuwe kerncentrales staan. Dan komt er dus een enorme toename van de hoeveelheid radioactief afval. Waarom bouwt Covra dan niet in één keer nog een grotere ruimte? Nou, we bouwen altijd modulair, dus we bouwen wat we denken nodig te hebben voor de komende tijd. En als we dan meer nodig hebben, kunnen we die gebouwen relatief eenvoudig uitbreiden. En als je om ons heen kijkt op het terrein, dan zie je ook nog heel veel plekken groen op het terrein. En dat zijn de ruimtes voor nieuwe gebouwen die we in de toekomst kunnen bouwen, mochten we die nodig hebben. Eindberging wordt de komende jaren een heel belangrijk woord. Want deze locaties hier in het Sloeggebied zijn op zich maar tijdelijk, voor ongeveer 100 jaar. Maar het radioactief afval dat erop geslagen ligt, blijft misschien wel honderdduizenden jaren radioactieve straling geven. En daarom wordt in het nieuwe gebouw hier achter me het materiaal opgeslagen. Allemaal met het oog op de eindberging. We doen onderzoek van hoe ziet zo'n eindberging er voor Nederland uit? Waar zou die kunnen komen in Nederland? Nou, we weten, we hebben klei- en zoutlagen, dus we hebben veel plek. Gericht onderzoek en daarbij leren we vooral van wat er gebeurt in het buitenland. Het onderzoek naar de eindoplossing loopt dus al. Maar het kan nog tientallen jaren duren voordat er een besluit valt. Dit gebouw van Covra, waarmee ze tot 2050 vooruit hopen te kunnen, wordt in 2026 in gebruik genomen. Nog eventjes geduld dus voordat het af is. Bij Covra in het Sloeggebied, daar staat collega Remy Oppeneer. Remy, ja, een flinke uitbreiding dus. Hè, maar ja, wat nou als die 4 nieuwe kerncentrales er helemaal niet komen? Ja, dan zitten ze toch daar met een veel te groot gebouw? Nee, dan is het heel simpel. Dan wordt er een stuk minder afval natuurlijk geproduceerd en hier naartoe aangeleverd. Dus ja, heb je minder ruimte nodig. En dat betekent heel makkelijk gezegd dat het gebouw niet in 2050 te klein is. Maar ja, dat ze gewoon een paar jaar langer mee vooruit kunnen. En Remy, die eindberging van het kernafval waarover gesproken werd in jouw reportage. Daar loopt dus een onderzoek naar. Wanneer wordt daar wat meer over bekend? Ja, dat gaat echt nog wel even duren. Dat is niet iets wat heel snel zal gaan gebeuren. Het is echt een heel lang traject. Er moeten politieke besluiten genomen worden. Er moet een locatiebesluit genomen van, gaan ze bijvoorbeeld hier in Zeeland doen of heel ergens anders. En die haast hebben ze ook nog niet heel erg, want tot 2130, dus nog 100 jaar, gaat de Covra nog mee. En zij zijn nog verantwoordelijk om het op deze manier te doen. Dus er moet dan pas over 100 jaar een definitieve eindberging zijn. Maar goed, dat hele project gaat ook tientallen jaren duren. Dus ze hebben nog niet enorme haast, maar ook niet superveel tijd. Remy Oppeneer, dankjewel. De praktijkgerichte VMBO-afdelingen van het Ostrea Lyceum in Goes en het Goese Lyceum daar gaan als 1 school verder. Met een nieuwe naam, Praktiek. De VMBO-scholen fuseren om 7 verschillende opleidingen te kunnen blijven aanbieden. Zoals zorg en welzijn en mobiliteit en transport. Afzonderlijk hadden de scholen te weinig leerlingen daarvoor. De fusiescholen kiezen samen voor een nieuwe opzet. Dus zometeen heb je een aanbod van alle 7 de profielen waar een leerling kan kiezen. Ze gaan in klas 1 en 2 gaan ze oriënteren op hun keuze. En dan straks in klas 3 kunnen ze
één van die 7 profielen kiezen. Dus dat is waarvoor we het uiteindelijk doen en wat de leerling eigenlijk het meeste ervan gaat merken. 51 Zeeuwse bedrijven zijn afgelopen jaar failliet verklaard, meldt het CBS. Dat is het hoogste aantal in 4 jaar tijd in onze provincie. Zelfs een stijging van een derde in vergelijking met weer een jaar daarvoor. De Vitriet in Middelburg was een opvallend faillissement vorig jaar. Net als Bulk Terminal Zeeland in Vlissingen-Oost. Met de koude temperaturen en met de gladheid van de afgelopen dagen pakken veel Zeeuwen hun koffers. Wekenlang geen zon gezien, hagelbuien, een klap onweer en ontzettend veel regen. Mensen willen weg, dromen van de zon. Reisbureaus hebben het er druk mee. Ja, januari is eigenlijk onze drukste boekmaand. Het is echt de topmaand. En ja, je merkt echt wel dat klanten echt wel op zoek zijn naar de zon. Omdat we die natuurlijk al een tijdje niet hebben gezien. Dus er wordt echt wel heel erg veel geboekt. Merken jullie dat in de gesprekken dat mensen het een beetje zat zijn? Zeker. Dat weer? Ja, het weer inderdaad. Dus dan komen ze hier in het reisbureau om te vragen of er nog zonbestemmingen zijn waar ze zo snel mogelijk naartoe kunnen. En dat zijn dan voornamelijk de bestemmingen Egypte, Canarische eilanden, maar ook Curaçao wordt heel erg veel geboekt. Dus het reisbureau is nog steeds in trek, ook al boeken heel veel mensen online? Het reisbureau blijft inderdaad in trek, ook omdat als klanten natuurlijk een boeking maken bij het reisbureau, mensen missen toch nog wel het stukje persoonlijke contact met elkaar. En ze hebben ook een vast aanspreekpunt mocht er iets aan de hand zijn. Dus nee, zeker, het reisbureau is erg in trek. In Vlissingen is een petitie gestart om een einde te maken aan de hondenbelasting. De meeste gemeenten in onze provincie heffen geen hondenbelasting meer. Alleen Vlissingen en de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten doen dat nog. En dat moet maar eens afgelopen zijn, vinden ze in Vlissingen. De hondenbelasting is niet meer van deze tijd en het opgehaalde geld wordt voor andere zaken gebruikt. En waarom moet je alleen voor hondenbelasting betalen? Ik hou van elk dier evenveel, maar een kat poept ook in de tuin bij de buren. Een paard laat ook zijn ontlasting vallen op een pad, fietspad of iets dergelijks. Dus ik vind gewoon de vergelijking ver weg. De petitie is inmiddels zo'n 300 keer getekend en het is nu aan de gemeenteraad van Vlissingen om hierop te reageren. Flinke rookontwikkeling vanochtend aan de Van Hogendorpweg in Vlissingen. 2 schuurtjes raakten daar verwoest door brand. Die brand was lastig te bereiken voor de brandweer. Omwonenden werden gewaarschuwd uit de rook te blijven. En een naastgelegen straat was daarom ook afgesloten. De Zeeuwse gedeputeerde Arno Vaal van de BBB gaat niet meer naar de grootste land- en tuinbouwbeurs van Europa. Vaal en ook een gedeputeerde uit Overijssel hebben hun bezoek geannuleerd vanwege de mogelijke risico's van dat bezoek. Want de beurs is in Berlijn, enkele tientallen kilometers van de plek waar mond- en klauwzeer is geconstateerd. En die mond- en klauwzeer is een zeer besmettelijke veeziekte die zich ook via mensen kan verspreiden. Neemt artificial intelligence straks het werk van tolken en vertalers over of zal het zo'n vaart niet lopen? Roeland Kamermans uit Middelburg is tolk Frans. Hij houdt van zijn werk en van de Franse taal, maar hij vraagt zich wel af hoe AI zijn werk zal veranderen. Bonjour, c'est l'interprète. Oui, je tiens à vous dire que je suis impartial. Je suis ni de la police, ni de la justice. Ja, ik heb even uitgelegd aan meneer dat ik dus niet van de politie ben, niet van justitie ben, dat ik onpartijdig ben, dat ik voor hem ga tolken. De liefde van Roeland voor de Franse taal begon op de middelbare school. Als je een leuke docent Frans hebt, dan word je geenthousiasmeerd en dan ga je ervoor. Inmiddels is hij al vele jaren actief als tolk en dat werk brengt hem op bijzondere plekken. Je komt op plekken waar andere mensen misschien niet komen. Je komt in een psychiatrische inrichting waarbij mensen gedwongen opgenomen zijn en er besloten moet worden, moeten ze langer opgenomen blijven. Dat, ja, bijvoorbeeld toeristen in Amsterdam die te veel paddo's hebben genomen, helemaal ontspoord. En opeens sta je in een isolatiecel te tolken voor iemand. Het kan zijn dat je met een chique partij meegaat in hun privévliegtuig. Dat is me ook overkomen. Juist het afwisselende in zijn werk als tolk spreekt Roeland aan. Wat ik er heel leuk aan vind, is dat je bent bijna een soort spion. Je komt overal, je ziet van alles, maar je hebt er zelf niet zo heel veel
mee te maken. Je observeert, je zorgt dat mensen met elkaar kunnen communiceren. Het is een mooi beroep. Je komt op een heleboel plekken. Je geeft mensen ook letterlijk de kans om te zeggen wat ze willen zeggen of wat ze moeten zeggen of om zich te verdedigen. Vous avez tout compris. Maar hoe de toekomst van tolken eruit ziet is onzeker door de snelle ontwikkelingen met AI. Ik denk dat het een beroep is wat een beetje naar zijn einde toe gaat. We krijgen nu natuurlijk artificial intelligence. Je ziet bij vertalers die schriftelijke documenten vertalen, dat er al steeds meer is wat vanuit de computer komt. Dus daar is al een grote verandering gaande. Ik denk dat het bij tolken niet heel lang meer gaat duren voordat het daar ook gaat veranderen. Dan zal het heus nog wel in een andere vorm blijven bestaan. Misschien dat een tolk moet controleren of die computer het wel helemaal goed heeft gedaan of af en toe iets moet aanvullen. Ik kan me daar nog niet zo heel veel bij voorstellen. Maar ik denk wel dat het einde een beetje in zicht is van dit beroep. Oké, ça va. Een koude nacht met minima rond de -2 graden zorgde vanochtend lokaal voor gladde wegen. Maar vanmiddag nam de zon het helemaal over en werd het toch nog een graad of 5. Vannacht varieert de temperatuur tussen de +2 en de -2. Morgen overdag is het bewolkt met een buitje, maar ook met zon. En de rest van de week blijft het over het algemeen droog met temperaturen die gebruikelijk zijn voor deze tijd van het jaar. En straks nog een uitgebreid weerbericht met onze weerman. En kijk ook op onze website voor meer nieuws uit Zeeland. Daar het verhaal van Pavo de Leng uit Koudekerke, die een supersnelle halve marathon heeft gelopen bij de halve van Egmond. Hij is nu de snelste Zeeuw achter de Zeeuwse atletiek-iconen John Vermeulen en Kim Reiniers. Pavo liep de snelste Zeeuwse tijd in 32 jaar. Dat en meer dus op de site. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen bij weer een nieuwe Zeeland Nu.